I'm beyond my merry way. 'Cause there ain't no way. Nou, als ik er zo op terug zie, dan hulp er ding die ik in de studio, nee, meesten ontmoet. Maar ik gewoon dat we heel wat groeid binnen. Nou, ik ga dus eind september richting Texas. Waarschijnlijk zat nou steeds ook al innig. Nou, ik rij me gauw, hè. Misschien bloek ik wel. En dan, dat is mei dan. Er komen 12 verschillende landen. En de artiesten als ze dan uitzocht, ja. En dan, ik weet net wat al die 12 landen komen. Dat weet ik niet. En dan is het mei dan en hopelijk win je wat. En als ik net iets win, dan is het wel best. Ja, ik vind het alleen al mooi dat ik erheen kan.